In deze video gaan we deze beanie voorzien van een opdruk. Ik kies voor het Oom logo, maar je kan ook iets anders kiezen natuurlijk. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Wie Creatief en vandaag gaan we deze beanie bedrukken met het Oom logo. Het zou fijn zijn als je even op liken klikt en op abonneren. Echt helemaal top. Deze beanie heb ik gekocht bij Crea Today. Ook het flex heb ik vandaag bij Crea Today gekocht. En we gaan het even snijden, maken en ontwerpen. Een beanie. We maken vandaag een beanie. Mijn partner wilde er graag eentje hebben. Met een Oom logo erop. Die heb ik even ergens vandaan gehaald. En gecleand. En vervolgens heb ik die geüpload. Dit kun je ook in andere filmpjes zien. Je gaat gewoon een afbeelding uploaden. En dan kun je hem uploaden en cleanen. Je voegt hem toe aan de canvas. En nu moet ik natuurlijk de juiste maat hebben om hem op de beanie te krijgen. Daarvoor ga ik naar vormen. Kies ik voor een vierkant. Die haal ik even van het slotje af. Het vakje waar het in mag komen is 10 centimeter bij 4,9. Eigenlijk 5, maar ik pak toch even 4,9 voor de zekerheid. Het Oom logo wordt zilver. En als je hem nu opzij schuift, zit hij erachter. Dat komt omdat ik deze eerst heb geüpload. En daarna pas het vierkant heb gepakt. Dus deze laag, zeg maar, staat nu achter deze laag. Je klikt dan op de andere muisknop. En dan kan je hier kiezen voor naar voren verplaatsen. Dan gaat hij 1 laag naar voren. Of naar voren sturen. Als je hem naar voren stuurt, gaat hij in één keer alle lagen naar voren. Nou, ik heb nu maar 2 lagen, dus zoveel verschil maakt dat nu niet. Dan maak ik hem de maat die ik mooi vind. Dat is zo. En dan heb ik zilveren iron-on van Scissor. Dit keer gekocht bij Crea Today. Om nu te zorgen dat hij de square niet uitdraait. Want je wil natuurlijk alleen maar het oomteken. Klik hier even op het oogje. Dan staat hij uit. En kun je hem gaan maken. Omdat we weer met een iron-on werken, moeten we even spiegelen. Niet vergeten te spiegelen. Het is gewoon een Sportflex iron-on. En dan gaan we beginnen. Ik doe dit op een oude mat. Mijn nieuwe mat ligt ernaast. Ik heb niet zo'n heel groot stukje nodig. Je zorgt dat de glimmende kant onder is. Om te zorgen dat we een mooi midden krijgen, we gaan hem natuurlijk eerst even afrollen. Zodat hij schoon is. Om te zorgen dat ik de juiste maat heb. Of de juiste, ja, dat ik het midden van de beanie heb. Ik heb niet zo'n speciaal tekenpotloodje voor op stof, maar ik ga gewoon deze gebruiken. Ga ik even 5 aftekenen met potlood. Het gaat er vanzelf weer af. En het midden. Ik pak trouwens de binnenste randjes, niet het buitenste randje. Ik pak het binnenste randje. Hij is 5, dus ik doe gewoon 2,5. En doe ik hier ook even 2,5. En hier ook even 2,5. Ik zet deze weer op 2. Eigenlijk gebruik ik meestal 2. Ik heb nog niet echt meegemaakt dat ik een andere maat had. En om te zorgen, hij hoort zo. Dus ik hou hem wel gewoon zo. Maar ik vouw hem even naar buiten. En ik heb mijn kleinere mat gepakt. Versmat. En daar doe ik hem even overheen. Vouw het design weer dubbel. Dat doe ik met de plak naar de buitenkant. Ik besef nu dat ik dat niet altijd heb gedaan met de plak naar de buitenkant. Maar meestal doe ik de plak naar de buitenkant. Heb ik het midden. En ik wil ook even zo het midden hebben van het midden. Zo.
Zodat ik hem zo recht mogelijk op de beanie kan krijgen. Ik vind deze rand niet duidelijk staan. Dus ik wil echt dat hij recht zit. Yes. En dan ga ik hier even kijken. Die op die lijn. Die op die lijn. Even kijken. Dan leggen we het bakpapier eroverheen. En gaan we hem persen voor, ik gok 25 seconden even. Je zou op de Cricut Heat Guide kunnen kijken. Maar ondertussen merk ik gewoon dat het vaak 25 seconden is, 20. Dat gaan we even doen. Het is een zowel hot als cold peel. Dus we gaan hem er gewoon afhalen. Dan doen we de muts weer binnenste buiten. Nou, gum is niet zo'n goed idee. Het gaat er in de wasmachine wel uit. Ik moet even kijken. Ik haal een beetje met nattigheid het potlood weg. Je ziet hier een beetje een strijkstukje zitten. Dus ik denk dat je wel goed op moet passen dat je hier, het fijnste is als je hierop zit. En dan hebben we mooi het Oom logo op de beanie staan. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken. Dat zou echt top zijn. En te abonneren. En heel veel crea en maakplezier.